Zoals mensen weet was een balonku onder sua. En de mensen die niet onder een balonku ipo. So dat sua mensen balonku maar. So dat zo pa sa balonku mak. Zoals ik nu aangewezen, dat is mijn balonku mak. Daar is nog huizen, ik verstaan. Heel wees me ook eens na. Ik heb het ook niet aan nog. Daar is nog een keer een leer om te maken. Nou ga ik maar naar de buis. Wat is stetje? Een stetje is die, oh je mami, een kawili, een stetje. Een stetje is zoals die. Een stetje. Maar mijn broer maakt een stetje zo. Hij heeft een zo gemaakt. Nou, daar is hij aan het vieren. Maar hij kan hem vieren. Ik maak een stetje, maar niet andersom. Is die? Een stetje is. En hij leert om die balaloon te maken. Die balaloon is zo. Ik pat naar je zo. 3 keer yan. Dat is ook laat weer. 3. Nou, wat is het? Dat is een struis als die. Jan. Ja. 3. Oh. Now we're gonna do over like this. 1, 2. And 3. 3 hands. And 3. En dan doe ik toch achter schiet. Maar niet makkelijk. Dat te doen. Doe zo. En dan heb je een steekje te maken. Steekje te maken is bij je makkelijk. Ja. Een steekje, even net. Zo. Je hoort en zo. Zo. En spring over. Like this. Nu, go over. En dan draai je aan de zo. Tada. Nog. Ballonje en